Goedemorgen op deze wat bewolkte dag. Ja, 1, 2, 3, nee, ja, hoger, hoger, harder, harder, ja, nu? Goedemorgen allemaal, op deze bewolkte dag, 12 juni, welkom bij de IBOP. We gaan beginnen met nummer 1, Germ B met Hermina Holweda. Hermina, als je zover bent, dan mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 1, Germ B met Hermina Holverda. Een heel fijn paard om naar te kijken. Blijft mooi in balans, mooi in de houding. Veel ritme, veel souplesse. De stap, die is nog een beetje beperkt. Die zou nog wat mooier, wat losser kunnen, wat meer ruimte kunnen. Hij blijft nog wel in de takt correct. De draf, ja, veel veer, veel ritme, mooi gedragen. Achterbeen zou nog misschien iets meer onder het lichaam mogen treden. Ja, de galop, ja, fijne galopade. Kan goed sluiten, kan goed verruimen. Hij gebruikt zijn lichaam goed. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 8, galop 8,5, houding en balans 8,5, souplesse 7,5, schakelen 8, impuls 8,5, totale score van 86 punten. Dan gaan we naar nummer 2, Linde van Stal Sipma met Sandra de Groot. Sandra, als je zover bent, mag je starten. C binnenkomen in arbeidsdraf, C op de linkerhand. Hey, grote golven. FXH van hand veranderen, daarbij enkel passen middendraf. C, slangenvolken met 3 bogen. Tussen C en M, overgang, arbeidsstap. Tussen C en M, overgang, arbeidsstap. B, afwenden.
Jongen, nee, dat gaat wel. Nou, je had echt wel pech met dit weer. En dat bleef je toe doorlopen. En dus ondanks deze heftige bui heb je het super gedaan. We hebben gekeken naar Linde van Stalf-Sipma met Sandra Groot. De stap, een goede takt, ruimte. Zou nog iets mooier uit je schouder mogen. De draf, groot bewegen, veel afdruk. Takt, ook in de wendingen. Heel mooi het ritme vasthouden. Galop, mooie opwaartse sprong met ruimte. Goed achterbeengebruik. Soms nog ietsje moeite met de balans. Maar dat is misschien ook nog wel de jeugdigheid. We komen tot de volgende cijfers. De stap een 7, de draf een 8, galop een 8, houding en balans 7,5, souplesse 8, schakelen 7,5, impuls een 8, een totale score van 84,5. Dan gaan we kijken naar nummer 3. 31 komt nu. Moet ik heel even, sorry voor de onderbreking. Dankzij de secretaresse. We gaan nu kijken naar nummer 31. Jeli Jede met Tess Dedden. Tess, als je zover bent, mag je starten. Dat onthouden kan niet. Daar ben jij voor. Nou, dat ga ik doen. Ja. Deze kampioen van Friesland, deze is zaterdag. Je mag ons helemaal niet... Dat mag ik wel zeggen, want dat heeft niks met KVS te maken. En die andere is een kroon, die vorige. Die vorige, ja? Nou, leuk zo. Ja, Piet was ook heel blij. Die liep juichend weg. Ja. Maar die Mary is een kroon, dus. Ja, maar is toch ook goed. Ja. Was het ook goed? Ja, come on. Goed is goed, hè. Maar goed, dit is ook geen slecht, dat zie ik al wel. Dus, Nee, maar wat hij aan het touwtje doet, doet hij nog niet onder het zadel, toch? Nee. wat deze? Nee, maar Oh. dat kun je niet vergelijken, zeg ik altijd. Nee, maar dat vind ik sowieso wel. Maar dat is andersom ook. Ja. Zo is dat. Ja. Ah, dit is ook geen verkeerd paard. Gaat het weer zo regenen. Zit in Friesland. Voor mijn gevoel heeft het altijd in Friesland. Ik vind het hier altijd slecht weer. Ja, ik ook. Als ik hier naartoe rijd, dan denk ik al, oh ja, het gaat weer regenen hier. Of waaien. Ja, Ja. ja. Oh, Ja, dat wel. echt. Ook een fijn paard hoor. Heel Dit is fijn. ook een fijn weer. Ja. Veel draagkracht. En een mees. Mooie balans. Houding. Zou wat meer buiging in het achterbeen mogen hebben, maar